Ik doe altijd de pubquiz presenteren samen met Jos en daar regelen we altijd prijzen voor. Nu hadden we het idee gehad om een prijs te regelen voor de voedselbank. En ik had hoog ingezet, ik had gezegd $1000 en een sponsor proberen te vinden. En die hebben we gevonden. En dus toen die $1000, die was eigenlijk heel snel bij elkaar verdiend. En toen dacht ik van nou, als dat 1000, dan moet het ook 10.000 kunnen worden. En wanneer zijn jullie hiermee gestart? De officiële aftrap was afgelopen zondag. We hadden een uitzending ook vanaf hier met een live band erbij. Maar daarvoor waren we ook al wel actief op Facebook. En de veiling was al geopend. Ja, dus die is trouwens vanavond 12 uur is die gesloten. Dus ik ben heel veel benieuwd hoeveel geld we opgehaald gaan hebben. Ja. Dus jullie hebben best veel reacties gehad. Ja, het gaat best goed. Ja. En het is, het doel is ook, met dit doel is het makkelijk geld binnenhalen. Want iedereen die ziet wel dat de voedselbank nu echt wel een steuntje in de rug nodig heeft. Dus vandaar. En dat is ook niet alleen voor de voedselbank, maar ook voor Kiwanis? Ja, klopt. Want die verzorgen weer luiers voor de kleine kinderen. En dat valt niet binnen de voedselbank. Dus die vroegen of ze aan mochten sluiten bij de actie. En dat hebben we natuurlijk volmondig ja tegen gezegd. En hebben jullie ook sponsors? Ja, de meneer van de Villa Carina, die heeft een veilingsite voor ons opgebouwd en heel veel dingen die daaraan hangen ter beschikking gesteld. Dus Villa Carina, dank jullie wel. Apartments, hè? Apartments. Dat moet erbij. Dat moet erbij. En wie hadden we nog meer als grote sponsor? Ja, we hebben Megahit FM, we hebben Haafkes, René Knip met zijn autobedrijf. Oh, ook nog. Ja, die allemaal items beschikbaar hebben gesteld voor de veiling. De kerstman is gekomen. We zijn er! Het feest gaat beginnen! We zitten nu tegen de 10.000 en daar proberen we vanavond aan te komen, maar dat moet lukken. Ja, ik hoop echt. Ik vind het heel spannend. Ik hoop inderdaad dat we die 10.000 gaan halen. Dus, en wat kunnen de mensen vanavond verwachten? Nou, er wordt live radio gemaakt vanuit hier. Mensen kunnen langskomen om te doneren. En ze kunnen platen aanvragen. En die gaan wij dan draaien voor hun op de radio. Via de drive-thru natuurlijk. Via de drive-thru, allemaal coronaproof. Ja. En ze kunnen ook de groetjes doen. Er wordt in Nederland ook geluisterd. Dus we hebben... En je poppetjes en je smoothies. Ja, natuurlijk, die worden ook verkocht. Voor het goede doel. Ja. Dus, en ook de stream op internet, dus overal ter wereld kunnen ze ons volgen. Op het moment dat dit uitgezonden wordt, is de veiling al gesloten en de acties op de radio zijn voorbij. Maar we gaan tot oud en nieuw houden we de lijnen open en de collectebussen hier. Dus tot oud en nieuw kun je nog een duit in het zakje doen. En volgend jaar, als we die 10.000 halen, dan gaan we volgend jaar natuurlijk weer een glazen huis organiseren. Maar dan veel groter, veel mooier. Hoewel Bas ontzettend zijn best heeft gedaan op het kippenhok. Even goed kijken. Dus volgend jaar weer een nieuwe versie ervan.